Ik lees een gedicht uit mijn vierde, bijna voltooide uh, dichtbundel begrafenis van de Mannen. die in mei 2016 verschijnt. En waarin ik niet alleen minnaars, vaders, broers, leraren en wereldleiders begraaf. alle mannen in mijn leven kortom, maar ook mezelf. Het gedicht heet Jij Je Zin. Ik loop naar een stip op de horizon. Het is een dikke, vette ondergaande zon. Je kunt hem niet redden, maar dat hoeft ook niet. Het gaat erom dat je je best doet. En voor een aap zonder God doe je verbazingwekkend hart je best. Het ik is nu ook al dood, las ik ergens. Ik geloof niet alles wat ik lees. Zo geloofde ik bijvoorbeeld nooit dat sporten goed voor je is, maar dat was uit luiheid. Als ik s'morgens als eerste door het park ren, rolt het park zich voor mijn voeten uit. Daar komt geen God aan te pas. Dat is wiskunde. De zuiverste waarheid ligt in cijfers, sprak een wiskundige. O oh ja, joh, een de messenslijper. Dan wil ik van jou een cirkel voor mijn verjaardag.